Hartelijk welkom bij deze overwinning. Ja, dank je. Ja. Hier is dit verwachten van de jongens. Nou, we wisten dat we een hele drege pot krijgen. Ik hier dat Dokkum een knap voetballende ploeg hier. Met name centraal op het middenveld. En dat koers ik wel zien. Daar hebben we de eerste helft natuurlijk moeite mee. En de tweede helft hebben we toch wat oren keuzes gemaakt. We hebben vrij snel eigenlijk op dat moment wel de wedstrijd oernam. En goed, en dan is de kaart die speelt dus dan helemaal in de kaart natuurlijk. Ja, inderdaad. Die rode kaart, dat wie uiteindelijk het breekpunt. Hè? En voort die in het water achterom. Ja, voort nou die in het water achterom. Dus dat is natuurlijk ideaal. En zo de consciënt zei op dat moment net met de macht in. En dan gaan we er nog slordig mee om. En dat is nou jammer. Maar goed, je kiest niet voor wel mee verder. Ik vond dat je me in de eerste helft wat verzwarder en wat rustiger onder de bal weer als Dokkum. Ja, weet ik zo. Wij zetten wel wat druk. Wij wilden graag druk naar voren zetten natuurlijk. En daar toch, kregen we wel wat rond om te voetballen. Maar ik vond hun vooral op het middenveld centraal heel dreigend. Maar hun lopende mensen, daar hebben wij natuurlijk moeite mee. Fel in de duels, hè? Ja, maar ja, goed, dat wist. Maar goed, wij zien er op zich ik wel op. Wat dat betreft vind ik dat Bekwik, die zit dan wat aan de stadsploeg misschien bekend. Maar dat vind ik Joet en Aron de Weekend net in het voetbal weer waarom. Mijn strijd wel. En dan jouw scheidsrechter onwerk er eens leidt, hè? Ja. Nou ja, goed. En wij gaan maar niet in kaart houden. Dus dat zei een brood, denk ik. Ja, ik denk dat hem direct wat beter mee omgaan, vond ik. Ja, en daar heeft die jongens ook goed voor vastgehouden. Van jongens, in zijn derby gebeurt van alles. En de scheidsrechter kan dan gekke dingen van. Dus hij moest de koppen goed bijhouden. Nou ja, wij gaan geen gekke dingen niet in. Nee, die tweede keer een rode kaart die Dokkum kreeg, waar het 1-3. Toen hield ik samen 1-4, 1-4, 1-6 kent. Hè? Maar dat leert hij hem, nee, hem dat bewust die. Nee, nou ja, goed, dat vond ik. Ik vond het laatste kwartier dat we heel slecht met de omgaan. Toch een te hastig voetbalje, te snel dat lange bal ziekje. En dan in de omschakeling net op de man staan, waardoor zij toch nog wat voetballen konden. Nee, maar ik bedoel, je speelt hier uiteindelijk de eerste kraker op dit niveau. Het hier uiteindelijk ook wel vernedering worden kent. Ja, dat hier kent. Ja, maar goed, dat voel ik net verzinnen. Want ik vond Dokkum wel knap voetballen. Die had een leuke ploeg. En vooral dat ze, ze hebben misschien wel een minder brede selectie. Maar met deze ploeg kiezen nog ploeg een pine doen. Dus, Ik ga hem schutsen bij waarom ik zie een wedstrijd. En van de jongens dus weer. Je meent wat dreigender voor de goal, hè? Ja, maar de wedstrijd dat hongen ze met halve man van de goal. En wij hadden een speeltje in de voorbereiding wat daar net paste. En toen hadden we moeite met de omschakeling. En dat valt dan op een raar moment als het eigenlijk de wedstrijd te pakken hast, valt dan heel raar die 1-0 in de wedstrijd. Ja, natuurlijk kon die lui achterover hingen natuurlijk. Ja, nee, maar ik bedoel maar, je meent dreigender voor de goal. Ik wil net bij waarom had ik van wat er in de wedstrijd gebeurde. Maar je meent je van de jongens dreigender voor de goal. Ja, maar omdat we met z'n allen meer verstrijden. Dat moest ik in derby. Ja, dat moest ik. Ja. Glasgow zal heel goed smijtje nemen. Denk ik wel. Ja, zeker weten. Goed, nogmaals gefeliciteerd en bedankt voor het interview.